Voormalig schaatser Michel Mulder deelde recent in het RTL4-programma Staars on Stage zijn persoonlijke strijd met een goedaardige tumor ter grootte van een golfbal in zijn hoofd. Tijdens zijn optreden, waarbij hij het nummer Morgen is vandaag uit de musical Soldaat van Oranje zong, kreeg het liedje een bijzondere betekenis door zijn huidige privéleven. Mulder, die momenteel deelneemt aan het programma, onthulde dat hij sinds een half jaar te maken heeft met rechtsgehoorverlies, ongeveer 30%, als gevolg van de ontdekte tumor. Gelukkig is de tumor goedaardig, zo verklaarde hij na onderzoeken bij de KNO-arts in de voorbereiding van het programma. In Staars on Stage worden bekende Nederlanders getraind tot musicalsterren en Mulder behaalde aan het einde van de uitzending de halve finale ten koste van Lisa Loep.